Nemanja Gudelje, dat moet een vervelende sfeer zijn in de kleedkamer. Ja, klopt. Ik denk als je gisteren hebt gekeken en je ziet dat PSV punten verspeelt. En je weet dat je thuis tegen NEC moet. En je speelt gelijk na twee keer voor te komen. En dan is dat extra zuur. Ja, we krijgen de eerste goal is onnodig. En de tweede goal komt uit een omschakeling van hen. En die vond ik ook zeer onnodig. Dus ja, eigenlijk uit twee omschakelmomenten verspil je punten hier. Ja. Waren jullie misschien na de 2-1 te hard, te nadrukkelijk op zoek naar de 3-1? Ik denk het wel, een beetje. Je ziet dat NEC, toen wij de 2-1 scoorden, dat ze het eigenlijk een soort van goed vonden. Ze zakten terug, ze lieten ons een beetje voetballen. En dan moet je slim zijn. En dan moet je niet alles op alles gaan gooien om die derde te maken. Ja, dan moet je gewoon de bal rond laten tikken als zij dat toelaten. Dan moet je ze eigenlijk dwingen om naar je toe te komen. En als ze niet naar je toe komen, dan moet je hem gewoon rondtikken. Jullie hebben 20 schoten gelost, als het ware. Waarvan maar 6 op het goal. Dat is ook een beetje slordig vandaag, hè? Ja, klopt. Dat had meer moeten zijn. Ik denk in de eerste helft ook een aantal passes en aannames die een beetje slordig waren. Dat zijn toch die kleine dingen die je moet de volle concentratie hebben om zo'n wedstrijd te winnen. En je hebt gelijk, we hadden meer op goal moeten schieten. Want uiteindelijk, als je niet op goal schiet, kan hij nooit zitten. Nee. Als je als koploper naar Eindhoven gaat, hè, dan moet PSV komen. En dan wordt het voor jullie misschien wel makkelijker voetballen. Ja, dat denk ik wel. Was je iets makkelijker naar Eindhoven gaan. Maar ik denk over het algemeen dat het een wedstrijd op zich is. Hoe gaat dat aflopen in Eindhoven, denk je? Ja, wij gaan er naartoe voor de volle winst natuurlijk. En wij gaan onze best doen. En ik hoop dat we terugkomen met 3 punten.